We zijn bij de reparatiecafé West of zo, en bij de fietsenmaker daar verderop. Ja, toen hebben we al je ding praat. Peteerkes vieren in het Friesk, oer dijstige zaken. Basisschoolleerlingen bestelden van de morgen koffie en gebak of zochten een fiets uit. De spreektaal zo vol mogelijk in het Friesk. Ja, taaldorp is in feite eigenlijk een testomjouwing om de spreekverigers van band te toetsen. En het gaat om het communicatief taalgebruik. Dus de band ik boeten squallen eigenlijk broeken zullen in het Duitse taal. Dus thuis met de ouders praten in het Friesk, met vriendjes, vriendjes. Er is namelijk maar een beetje bekend door de Frieske spreekverigers van band. Vrijwilligers en docenten binnen beide peteren en lezen het taalniveau vast. Ik vind het eigenlijk wel leuk. En ik vind het ook wel grappig dat band die Nederlands praten, ik probeer die Fries te doen en zo. Dat vind ik wel grappig om te zien. Praat je thuis Fries of net? Ja, ik praat dus altijd Fries eigenlijk, ja. Op de fiets of hoe zich dat halen? Taxi. Maar de taxi? Ja. En dan zie ik zien van dat er een relatie is tussen het taalgebruik, wat ze thuis gebruiken, hoe ze op squalk praten, werd ik onderzocht, en wat we dan hier zeggen qua taalniveau. Dus op die manier probeer ik een inzicht te krijgen in de taalontwikkeling van Ben en dan in het Fries zelfs.